Partner van Toes in Limburg is Landgoed Hommelheide. Ja, welkom terug bij Thuis in Limburg. En ik heb de eer om hier een bekende zangeres aan tafel te hebben, Jolanda Zomer. Dank u wel. Jolanda, vertel het even. Wanneer is het bij jou begonnen met dat zingen? Want dat was al vrij vroeg, heb ik gelezen. Dat was ontzettend vroeg. Ik kan je vertellen dat ik er eigenlijk een beetje ingegroeid ben. Ik heb het een beetje met de paplepel thuis meegekregen. Mijn moeder liep altijd een beetje te zingen door het huis. En, ja, maar ik had ook een zingende moeder, maar ik ben daar nooit over gegaan. Wanneer is die klik gekomen bij jou? Ik was 6 jaar en toen op een gegeven moment was ik woonde heel ouderwets vroeger in een poortje bij mijn oma. En daar was een talentenjacht. En vroeger waren dat allemaal nog van die playbackwedstrijden. En daar op een gegeven moment was er een playbackwedstrijd. En ik was heel eigenwijs, ben ik nog. Maar toen was er dus een wedstrijd. En daar had je vroeger een liedje. En dat ging zo van... I'm gonna knock on your door. I'm gonna ring on your bell. En dat was zo'n ventje met een petje op. Ja, en meer wist ik niet. Maar ik wilde... Die wilde ik nadoen. Dat wilde je worden. Ja, die wilde ik worden. Want we hebben het over de tijd in Den Haag. Je bent in Den Haag geboren, je bent daar opgegroeid. Maar je bent verstandig geworden. Je bent heel snel overgestapt in de buurt van Limburg. Je hebt in Brabant... Ik woon momenteel al zo'n 13 jaar momenteel in Brabant. En ja, je verbrabantst een klein beetje. Maar dat Haagse blijft er toch wel een beetje in zitten, hoor. Dat moet ook. Hè. Absoluut. Zeg maar, dat begin dat weten we nu, talentenjachten. Maar op enig moment komt het punt als je zegt van nu op een wil ik gegeven moment professioneel bezig worden. Ja, natuurlijk. Je gaat, je ontwikkelt je en je gaat op een gegeven moment... ben ik naar de hogeschool gegaan. En daar was een heel erg leuk koor. En ja, die deden dus allemaal wat voor bejaardentehuizen en zieken- en zorgtehuizen. Dus daar heb ik een klein beetje... Dat is wel leuk, zo'n hoofdrolletje elke keer. Maar zo'n koor hoor ik, lijkt me niet op jouw lijf geschreven, zal ik maar zeggen. Absoluut, hartstikke leuk. Ja? Jawel. Ik ben heel veelzijdig wat dat er gaat. Dus... Dat moet dan wel. Ja. Zeg even over het repertoire. Doe je die liedjes zelf schrijven? Heb je vaste liedjeschrijver? Hoe gaat dat? Nou, ik heb natuurlijk al het een en ander uitgebracht. En ik ben ooit begonnen met het Engelstalig. Want ja, vroeger trok mij dat helemaal niet zo, dat Nederlandstalige. Vooral omdat mijn moeder altijd in Nederlandstalig galmde. Had ik zoiets van, ja, dat op een gegeven moment dan doe je dat een beetje van je af. Want dan alles wat hip is, top 40 muziek, dat moet je gaan zingen. Maar je wordt ouder en dan heb je ook... Je begint de teksten te begrijpen. Je maakt veel meer mee. Dus dan komt dat meer uit je hart wat je gaat zingen. En dan is je moedertaal natuurlijk het eerste waar je dat het beste kan verwoorden. Maar wil dat zeggen dat je ook alleen nog maar Nederlands zingt? Of heb je nog steeds... Oh nee hoor, ik heb er ontzettend veel plezier in om zeker mijn eigen stukken te zingen. Maar ik kan me heel goed voorstellen dat ik ben niet zo heel vaak hier in het Limburgse. Dus ik hoop dat het nog gaat komen. Maar er is niets vervelender als je dus op een avond optreedt en er gaat iemand alleen maar zijn eigen stukken zingen die de mensen nog niet goed genoeg kennen. Dus ja, dan is het bijvoorbeeld een Costa del Sol. Doet het altijd heel erg goed. Kunnen de mensen lekker meedijnen. Maar ook bijvoorbeeld een Let's Twist Again van Chubby Checker. Nou, dat is ook helemaal geweldig. Ja, dat is een heel uitgebreid repertoire. Je noemde het al Costa del Sol. Je hebt ook veel in het buitenland opgetreden. Spanje, discotheken. Hoe kwam je daar terecht? Ja, je bent jong en je wilt wat, hè. Dat was vroeger nog de slogan, hè. Ja, ik zat bij een boekingskantoor en ja, die deed enorm veel wat werk in discotheken. En ja, daar had je vroeger natuurlijk, daar was heel ontzettend veel werk in. Dus ja, dat vond ik ook heel erg leuk om te doen. Maar zeg, je wordt wat ouder en je muziekkeuze die gaat toch wel veranderen. Wat ik ook in jouw biografie las, en dat vond ik heel bijzonder. 2010 ben je naar Afghanistan gegaan om onze militairen daar te steunen. Hoe word je daarvoor uitgenodigd? Ja, ik werd benaderd wederom door mijn boekingskantoor. En die vroegen van ja, we hebben een aanvraag binnengekregen. Maar ja, wil je dat eigenlijk wel doen? Er waren nogal een aantal mensen die dat helemaal niet wilden doen. En ik kon me dat niet voorstellen. Want eigenlijk zonder overleg te plegen met mijn thuisfront had ik dus al gezegd van... Dat wil ik wel. Vind ik prima. Hartstikke leuk. Hoe ervaar je dat? Hoe ga je er naartoe met een militair vliegtuig? Hoe gaat zoiets in het werk? Daar kunnen we nog een heel programma aan wijden. Dat is echt een ongelooflijk avontuur geweest. Laten we een samenvatting ervan geven, Jolanda. Ja, dat is zo moeilijk met mij. Ik ben zo'n enorme klep, hè. Dat had ik al verteld. Het is iets wat dat hoop je in feite nooit meer in je leven mee te maken natuurlijk. Maar het is, als ze me nu nog bellen, ga ik er nu nog naartoe. Inderdaad, we hebben een enorme
hele fijne tijd gehad met elkaar. Want we zijn met een aantal mensen daar naartoe geweest. Maar je maakt ook de minder leuke dingen mee. En je gaat ook echt in gesprek met de mensen die daar werken. En je ziet ook de goede dingen die daar... Hè, want er waren nog heel wat negatieve dingen die naar boven kwamen drijven in de media. Werd je van tevoren ingelicht? Wat je kon aantreffen? Of ben je Jawel, gewoon absoluut. in de Blue naartoe Nee hoor. We werden enorm goed ingelicht. En dat absoluut wel. Maar op het moment dat je dan bepaalde dingen meemaakt... dat is wel heel erg confronterend. En dan denk je van... Op het moment dat je thuis bent, dan denk je wel eens van... Goh, wat hebben wij te klagen hier? Ja. Hè? Dan zet je weer met beide beentjes op de grond. Nee, dat kan ik me heel goed voorstellen. Wat is jouw ambitie? Je hebt ook al landelijk het een en ander bereikt. Waar wil je uiteindelijk naartoe? Want je zult, op een gegeven moment zul je toch een keuze moeten maken. Je kunt zeggen, ja, ik zing het hele repertoire. Maar als je toch landelijk wilt doorbreken, misschien internationaal... dan zul je toch een keuze voor een bepaald repertoire moeten maken. Of voel je dat zelf niet? Ben ik het eigenlijk niet mee eens. Dat hoeft ook niet. Nee, het is zo dat ik voornamelijk mijn Nederlandstalige repertoire zing... En daarbuiten is het gewoon, als mensen gewoon een hele leuke avond hebben, want daar doe ik het voor. Hè? Het is gewoon, ik ben heel erg trouw aan de mensen die mij volgen. En als die bijvoorbeeld zeggen van, joh, ik wil gewoon eens iets leuks horen, ik wil dit horen door, dan kan dat gewoon. Hè? Het is niet zozeer dat je een bepaald lijstje af moet werken, maar kijk, sta je in een grote zaal, dan is dat niet anders. Dan moet je dat van tevoren plannen. Sta je bijvoorbeeld... in een tv-show moet je dat van tevoren plannen. Daar zitten allerlei haken en ogen aan. Maar zing ik in een gewoon heel gezellig cafeetje... of je hebt bijvoorbeeld een personeelsfeestje... en er zijn mensen die zeggen van... joh, zing even wat van je collega Corrie Konings. Moet toch kunnen? Nee. Nou, ik vind het heel bijzonder. Ja. Ik vind het ook, en ik vind het ook heel leuk om te doen. Dus waarom zou ik... Nee, gelijk heb je. We zitten hier op een vakantiepark. Wat is jouw ultieme vakantiegevoel? Waar droom jij van? Ik hou sowieso van de zon. Ik vind Spanje een heel erg fijn land om op vakantie te gaan. Maar ik moet je heel eerlijk bekennen, op het moment dat ik hier binnenkwam, had ik echt zoiets van, wow, dit hebben we dus ook in Nederland. Ja, je bent in Limburg, hè? Ja, echt. En als ik dan hier achter me zo die kinderen allemaal zie spelen hier in het water, dan denk ik van, nou, dan moeten we toch ook maar eens een keer naartoe gaan. Hey, en tot slot, Olympische Spelen die zijn bezig. Heb je iets met sport? Volg je de Olympische Spelen? Ja, ben je trots op de Nederlandse sporters? Ja, ik ben eigenlijk heel dol geworden op sport. Ook sinds het programma. En dan kijk ik even naar mijn man. Hoe eten ze ook alweer? Ja, ik ben je man niet. Dus nee, maar ik zoek hem even. Maar, dus altijd als je hem nodig hebt, is hij er niet. Dat programma op RTL heb je dat. En dat is... dat is een heel spannend programma. Ja, je weet wel wie ik bedoel, toch? Voetbal International. Ja, natuurlijk. Oh ja, maar dat vinden vrouwen tegenwoordig ook leuk. Die kijken gewoon met hun man mee op de bank. Ja, en toen ben je fanatiek geworden voor sport. En volg jij nu de Olympische Spelen? Ja, sowieso René van der Gijp vind ik geweldig. Welke vrouw niet, hè? Welke vrouw niet? Ja, nee, maar ik moet heel eerlijk zeggen dat ik vind het heel erg leuk om naar te kijken. Vooral turnen heb ik zelf vroeger altijd veel gedaan. En dat vind ik heel erg leuk om te zien. Ja, nou met Epke, dat is helemaal top natuurlijk. Kan ik me bijzonder voorstellen. Ja. Hey, we wensen jou heel veel succes. We vonden het fantastisch dat je vandaag hier was. Ik zou zeggen, zoek het podium op. En wij... Ga ik zeker doen. Ja, zeker. Heel erg bedankt voor jullie steun en toeverlaat. Heel graag gedaan. En mochten de mensen zeggen van, nou, ik ga nog eventjes kijken op inderdaad Facebook en Twitter. Nou, ik ben er allemaal op te vinden. Dankjewel. Graag gedaan. Dames en heren, uw aandacht vanuit Zusteren, Park Hommelheide voor Jolanda Zomer. Mensen, kom binnen, we gaan beginnen. Laat je gaan, want het mag. Het dak gaat eraf. Het dak gaat eraf. Laten we juichen, laten we springen, laten we zingen. Olé. Hey. En we vieren een feest dat nog nooit is geweest. We gaan voor goud. We zijn vrolijk en blij. Eén familie zijn wij. Dat zijn wij. Feesten de mensen, ja, het zijn er vele. Leven de lollig, wat kan ons het schelen? En we zingen. Hela, hola, spring. Het dak gaat eraf. Zo af en toe moet je de tijd voor maken. En zo nu en dan eens lekker raken. En we zingen. Hela, hola, spring. Het dak gaat eraf. Kom wat naar voren, laat je eens horen, zing met mij lekker mee. Het dak gaat eraf. Het dak gaat eraf.
En wil je het goed doen, hef dan je arm in de lucht en zwaai mee. Hey, ja, we zwaaien van links en naar rechts, heen en weer. Kom maar plezier. Iedereen die doet mee en we feesten voor twee. Het is oké. Feestende mensen, ja, het zijn er vele. Leven lollig, wat kan ons het schelen? En we zingen hela hola spring. Het dak gaat eraf, zo af en toe moet je de tijd voor maken. En zo nu en dan eens lekker raken. En we zingen hela hola spring. Het dak gaat eraf. En als je soms denkt dat de avond heel jong nog is, nou dan heb je het mis. Want voor je het weet is het alweer heel laat. En we zingen hela hola spring. Het dak gaat er. En we zingen hela hola spring. Het dak gaat eraf, zo af en toe moet je de tijd voor maken. En zo nu en dan is lekker raken. En we zingen hela hola spring. Het dak gaat eraf. Ja, Jolande Zomer, een geweldige ervaring. En wat ook een geweldige ervaring is, dat is Hommelheide, het park waar we nu zitten. En wij van TV Limburg hebben eens een wandeling gemaakt over het park. We hebben onder andere een aantal zaken bezocht die u waarschijnlijk nog niet weet. Laat u verrassen door Hommelheide. We waren op zoek naar een groot huisje. Nou, ben ik gaan googlen en toen kwam ik hierop terecht. Het zag er schitterend uit. En in het echt is het ook geweldig. Lekker groot, mooi stuk grond eromheen, aan het water. Dat is perfect. Wij waren nog graag even op het laatste moment op vakantie en we hebben gekeken via bungalows.nl. En toen kwamen we dit park tegen en we zagen de speeltuin, het zwembad, de zwemvijven. Ja, en de omgeving van Zuid-Limburg vonden wij heel erg leuk. Het is een kindvriendelijk park en alle faciliteiten zijn aanwezig. Dus ja, het is voor ons gewoon volop tevredenheid. We zijn in het winkeltje geweest. Je kunt er de dingen die je nodig zou mogen hebben, kun je er gewoon vinden. Dus dat is perfect. Nou, we vinden het een schitterend park. Mooie omgeving. Hele mooie huisjes. En we zijn hier met 2 gezinnen. Ik ben hier met mijn vriendin, haar 2 kinderen en ikzelf met 2 kinderen. We zochten dus naar voldoende slaapkamers en toen kwamen we hier terecht. En dat is prima. Wij komen zelf uit Berkel en Roderijs. Het ligt tussen Rotterdam en Den Haag. Dus deze kant op is ook een keer leuk. 20 jaar geleden zijn we een keer in het begin van onze verkeringstijd naar Valkenburg geweest. Ja, en dat wouden we eigenlijk even weer opnieuw bekijken allemaal. De prijsverhouding voor kwaliteit en de prijs, ja, die is gewoon uitstekend. Eerlijk gezegd heb ik daar niet echt op gelet. We hebben bijna alles bij ons, dus dat orangea en de vaatwasblokjes, dat maakt niet uit wat dat kost.
En als je dan denkt, ja, dat Hommelheide en Susteren, dat vind ik eigenlijk ook wel prachtig. En daar zou ik best wel een keer gratis naartoe willen, dan kan dat. Het enige wat je moet doen, is even naar de Facebookpagina van TV Limburg gaan. En aangeven dat u het leuk vindt. Wat bijzonder leuk is het volgende onderdeel. En dat is alle remmen los met onze eigen Patrick Smeets. Let's do it like we never did before. Let's just lose control. I know you know what I know. Let's just lose control. Hallo! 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 Niet zo hard, hè? Je komt van Brabant, of niet? Nee, je weet waar we hier zitten, toch? Nee. De Maastricht. Limburg. Toch? Niet. Nee, ja, Limburg. Ja, het is Limburg. Nee, Maastricht is nog ongeveer een kilometer of 40, 50 verder. Oh, oké. Dit is Noord-Limburg. Goed, maakt niet uit. Jullie komen daar niet vandaan. Nee. Lijkt me duidelijk. Zoetermeer. Oké. Ja. En waar gaat de reis heen? Lorette. Door. Wordt dit jullie eerste keer? Zo te horen niet. Ja, jawel. Wel. Ja, maar daarom juist, hè? Vandaag het dolle enthousiasme. Ja. Eindelijk alleen. Ja. Yes. Ja. En, Lekker suipen. ja? Ja, tuurlijk. Zijn jullie er helemaal klaar voor? Ja. Helemaal. Oké, dan is mijn vraag. Want, Tassen. wat heb je bij je? Ja, en wie heeft wat spannends? Want dat vind ik natuurlijk het interessantste. Kijk, dat je... Ja, weet ik veel. Ik heb niks echt spannends hoor. Kijk, dit vind ik nou gek. Gek? Ja, je gaat met een groepje van 4 meiden ga je op pad. 6 meiden. Nee, jullie zijn... Ik zie er... Ja, maar er zijn 2. Ja, dat is waar. Maar ik zie er nu maar 4. Ja, nu 4. En dan denk je, dat gaat helemaal los. Dus ik verwacht, weet ik veel... Nee, kijk, hier kunnen we een drankspelletje mee doen. Ja, kunnen we lekker shoppen en zo. Maar jullie hebben toch geen excuus nodig om te zuipen, of wel? Nee, maar dat is gezelliger dan. Als we dan gaan kingsen, dan kan je van die leuke opdrachten doen. Kan je elkaar uitdagen. Wat gaan jullie doen? Kingsen. En hoe werkt dat? Dan heb je gewoon een kaartspel. Dus het maakt eigenlijk allemaal niet zoveel uit. Je trekt een kaart en dan moet je drinken. Nee. En dan komt snap. Is er iemand die de regels wel snapt? Nee. Ja. Zo dronken, dan moet je alleen maar drinken. Ja. Dit is mijn tas, hoe zie je? Hebben jullie nou ook iets... Oh, banaantjes, lekker. Heb je iets spannends? Een condoom. Ja, nou ja, ik neem toch aan dat een condoom standaard uitrusting is. Wil je foundation? Nee, hoeft niet. Mascara? Nee. En je hebt chippies? Nee, ja. Nee, ik wil... Maar die zit in mijn andere tas. Ik wil een banaantje. Wil je een banaantje? Ja. Pak maar een banaantje hoor. Nee, hij is nog dik. Nou, niet meer. Kan altijd open. Mag ik een banaantje? Meneer, ook een banaantje? Alsjeblieft. Maar ja, jullie gaan toch wel achter de jongens aan, zeker of niet? Ja, natuurlijk wel. Ja, dus. Waarom ga je alles aan je red? Dus familiepak condooms, wie heeft het bij zich? Condooms? Nou, hè? Nee. Melanie? Die heeft er een van de Jip. Ik heb ook een Jip. Van de Jip. Van wat? Van de Jip, het Jongereninformatiepunt is dat. Het jongereninformatie. En die hebben Ja. jou een condoom gegeven? Nee, niet mij. Een vriendin van mij. En die heeft hem aan jou gegeven? Nee, zij heeft hem zelf gehouden. Dus een vriendin, je kent iemand die een condoom heeft? Ja. Nou ben je goed voorbereid. Ja, hè? Ja, helemaal klaar ervoor. Ja, maar wat tuurlijk. als je nou iemand tegenkomt dan? Ja, je kan hem gebruiken of niet, toch? Nee, maar als jij hem niet hebt, kun je hem niet gebruiken. Oh, nee, maar ik hoef hem niet te gebruiken. Ik heb al 4 jaar een vriend, dus. Oh, ja, maar dan Nee hoor, mijn relatie niet hoor. onverwoestbaar. Ja. Nou, Zij is 1 dag een vriend. 1 dag. En je hebt sinds gisteren een vriend en dan ga je... En dan ga je naar Lorette. Ja. Oh, handig. Ja, hè? Wat vindt hij daarvan? Ik heb geen idee. Hij weet het niet. Wat hebben ze in Lorette? Steeds in Lorette. Is dat zo? Ja. Nee, Behalve als hij dit ziet. hoe heet je vriend? Joey. Joey. Sorry. Welkom terug bij Toes in Limburg vanuit Hommelheide in Susteren. En aan mij weer de eer om een prijs weg te geven.
U moet weer naar de Facebookpagina bij TV Limburg. Daar even Hasselt opzoeken, aangeven dat u dat leuk vindt en u maakt kans op gratis inkombewijzen voor Abdij Herkenrode en u maakt kans op een ballonvaart. Toch zeer de moeite waard, dacht ik zo. Dan, volgende week zitten we weer hier op Hommelheide. Maar dit weekend kunt u kijken naar een speciale aflevering. Een aflevering waar onder andere u kunt zien de Heuvelland Vierdaagse. Daar maken we elke dag daar een journaal voor. U kunt zien de verkiezing van Miss Limburg. En we hebben een terugblik op het ZLF, het Zuid-Limburgs Federatiefeest, wat onlangs werd gehouden in Bugten. En maandag, zoals gezegd, zijn we weer terug op Hommelheide hier in Susteren. En dan hebben we Patrick van den Broek, de gedeputeerde voor de provincie Limburg. We hebben de zanger Django Wagner. En we hebben nog een bijzondere sportverrassing voor u. Niemand minder dan de schutter Peter Hellebrand. Ik zou zeggen, maandag weer kijken naar Thuis in Limburg. Tot volgende week. Partner van Thuis in Limburg is Landgoed Hommelheide.